Als ik heb i is sinus x. Wie weet dan wat de afgeleide is van de sinus? Nou, inderdaad, in dat formuleblad staat eruit dat de afgeleide is de cosinus van x. Nu maak ik hem wat lastiger. Zeg ik i is de sinus van 2x. Wat is dan de afgeleide? Gaan we kijken. Ik kijk alleen eerst naar die sinus, dat is de buitenkant. Want in die sinus staat nog 2x. Maar als ik even naar de buitenkant kijk, naar die sinus, dan zeg ik de afgeleide van sinus is de cosinus. Dus dit is cosinus 2x. Dus dan heb ik die sinus heb ik gedaan. Nu moet ik de binnenkant nog differentiëren, die 2x. Wat is de afgeleide van 2x? Gaan we kijken. Hier staat eigenlijk 2 keer x tot de macht 1. Dat wordt 1 keer 2 is 2 keer x tot de macht 1 min 1 is 2 keer x tot de macht 0. Nou, wat is x tot de macht 0? 1. Dat is 2, hè? Dus hier komt staan 2. Nou, als je het netjes doet, zeg je 2 keer cosinus 2x. Nou, eigenlijk moet je dit anders oplossen, maar om het eenvoudig te houden zeg ik, differentieer nou eerst de buitenkant, dat is die sinus, en dan die binnenkant. En dan ben je klaar. Ziet u? Dan gaan we het nog anders doen. Ik heb i is sinus 3x in het kwadraat. Wat dan? Wat is de buitenkant hier? Dat is dat kwadraatje, hè? Want je zou ook kunnen zeggen, ik zet een heleboel tussen haakjes in het kwadraat. Oké. Iets in het kwadraat heeft als afgeleide... Ja, dus die 2 gaat naar voren. Dan krijg ik 2 keer sinus 3x tot de macht 1. Goed. Nu heb ik die buitenkant heb ik gedifferentieerd. Keer. Wat is de afgeleide van de sinus? Cosinus. Wat is de afgeleide van 3x? Dus ik krijg eigenlijk 6 keer sinus 3x keer cosinus 3x. Dat kan ook anders. Kijk, je kunt ook zeggen, die i is eigenlijk sinus 3x keer sinus 3x. Dan noem ik dit de functie f en dat is de functie g. Nou staat er ook zoiets in je formuleblaadje, dat als je twee functies met elkaar vermenigvuldigt, hoe je dan moet differentiëren. Laten we eens kijken. Als ik heb i is f keer g, wat is dan i accent? Wie weet dat nog? Van de HAVO. Dan noem ik eerst de afgeleide van f keer g, plus f keer de afgeleide van g. Zie je dat? Dus ik doe de eerste afgeleide van de eerste, van die. En dan neem ik de afgeleide van de tweede. Nou, als ik dat nou eens ga doen hier. Wat is de afgeleide van sinus 3x? De afgeleide van de sinus is de cosinus. Dus ik krijg cosinus 3x. Afgeleide van 3x is 3 keer sinus 3x plus, nou die eerste kan ik opschrijven, sinus 3x keer, nou dan de afgeleide van die, ja, zelden hè, keer 3 cosinus 3x. Maar dan staat hier toch twee keer hetzelfde. Dus dan kan ik ook zeggen, is 6 keer cosinus 3x keer sinus 3x. Nou dat had ik hierboven ook gevonden, zie je dat? Nou, dat zijn in vogelvlucht even de trucjes die je in ieder geval moet kunnen bij het differentiëren.